Hallo, mijn naam is Willeke Philips en ik ben in Friesland werkzaam voor Sarenhuis. En Sarenhuis die doet particuliere mantelzorgondersteuning voor elsenien die ter behoefte aan had. We nemen onze medewerkers saar en dat is naar het programma Zwiebertje van vroeger. Daar hebben we juffrouw Saartje in. Ik ben Grietje en ik werk voor Sarenhuis. Ik denk nou al een paar maand. Dat is een particuliere thuiszorgorganisatie. Wij zorgen net voor het medische traject, maar meer voor de gezelligheid en het, zodat de partner wat mooist kan zelf even op adem komen en wij zorgen voor de partner. Ik ben dus met mijn man hiermee begonnen, omdat wij jarenlang 24 uur mantelzorger waren van onze zieke zoon. En in die tijd hebben wij ervaren hoe wichtig het is om op tijd hulp in te schakelen, om de balans goed te houden en ook om dus wat kleur onder het lippen te voegen. Wat je Alzheimer hebt, we hebben nog vroeger. En dat is een stukje veiligheid, een stukje vertrouwen. En daar is Friesland heel belangrijk voor. Het is dat liefste stukje wat je dan kennen, maar de taal al. Het houdt vertrouwen en meneer is zo blij op binnenkomen. En ik zei ze mooi en dan straalt er alweer. En dan kennen wij in het Fries, dat weet er. Het is uw eigen bedrijf van mijn man en mij te jaren. En wij brengen vraag en aanbod bij elkaar. Dus mensen die vragen en die aan u stellen, daar zie ik dan een passende saar. Of ik Bram, die binnen direct de mannelijke saars, die zie ik daarbij. En vervolgens gaan die beiden dan met elkaar dingen dwan. Noffelijk en mijn nocht thuiswijnen. Dat vinden we heel belangrijk, dat mensen dat kennen. Het voelt gewoon heel fijn en vertrouwd. En dat is voor ons belangrijk, want wij jouwen een soort maatwerk. En voor ons is het heel belangrijk dat de mensen wezen kennen als ze willen.